We borken je achteruit. En als je naar de vakmensen kiezen het krijgen. En als het zo trok gaat, dan word je net hier meer heen. En dat moet ophouden. Dat moet echt ophouden nou. Net alleen het personeel van Wonen Noordwest-Friesland leidt het werkdel. Toch heel Noord-Nederland heen staken mijwerkers van wenningcorporaties. Sinds begin 2017 hebben we al naar ICO de onderhandeling mee vastlopen. En de EDES, dat is de overkoepelende organisatie van werkgevers, van de corporaties, die komt ons niet een stap tegemoet. Dus de boel zit zo vast als een huis. Er gaat jeder stakingswest, maar daar is vanuit de werkjouwers nog net op reageren. Ja, dat begreep ik eigenlijk ook niet. Ik vind het eigenlijk heel arrogant. Het raakt hun niet in de portemonnee, maar ons wel. Maar waarom als ze niet reageren, ja, dat is mij ook wat een raadsel. Vooral het personeel van de boetentjens docht mij onder de stakingsactie. En dat vinden zij spietig. Er komen straks gelukkig van kantoor wel wat bij. Maar die hegere man, die juist hier nog net. Hè? En dat is wat jammer. Want wij als directeur zegt altijd, wij zijn sociaal, marginaal. En dat mis ik nou wel een beetje. Jonkers Sint-Anne, gang bereik bussen uit Grauw en Drachten naar de stakingsactie in Greens.